Ja, het is vandaag 25 juli 2013 en ik ben hier in Bergen-op-Zoom. Het is de krabbenvoor, zoals ze dat hier noemen. En ik sta hier voor een kleine toneelopstelling van de toneelvereniging Phoenix. En die gaan binnen zo vrij snel een eenakter opvoeren hier in de Steenbergse straat. En we gaan er eens naar kijken. Het zijn enthousiaste mensen die dat zo helemaal voor een 100% plezier uitvoeren. En het is nog niet erg druk, maar dat is vandaag op donderdag ook meestal nog niet het geval. Ze maken zich klaar voor het spel. We zijn benieuwd. Het gaat over de genezing van de bekakte schout of iets van die aard. Ik heb een speciaal fietsen voor het verkeer. De genezing van de bekakte schout, zo heet het. Wat een dag! Ik heb gewerkt als 6 trekpaarden en dan voor 3 stuivers. Mijn meester komt zo thuis na een lange reis. De schout van Bergen-op-Zoom, de blaaskaak. Nou, als ik u over hem moest gaan verhalen, u zou met stomheid geslagen zijn. Stom ben jij, domme meid! Slaaien. Hij is weer goed tot dreef. Hoe was de reis hier? Verschrikkelijk. En het ontvangst? Beroerd. Het eten? Slecht. En de drank? Schotelwater. En de vrouwtjes? Ah, zweeg mee, dan ga aan het werk of ik ontslaaien. Heb jullie geen honger? Ja, ik wil eten. Ja, u reist het u verlangen naar mijn kookkunst. Ik verlang nog liever naar mijn eigen dood. Slechter eten dan jij maakt. Hoe kon mijn meester dan zo vet? Ik ontsla je op staande voet. Ik sta en ga te voet. Jammer van de kippenpastei. Die neem ik mee. Kippenpastei? Blijf. Moet ik nu gaan of moet ik nu blijven? Spot niet. Anders zal een pak slaag je loon zijn. Ja, veel loon ben ik niet gewend, goedgevend heer. Ja, dan zal ik je nieuw opslag geven. Laat niet doen, meester. Nee, dat zijn broek zit in de was. Wat is dat voor een brief? Aan mijn geliefde, mijn lieve Kemijn. Voor wie is die brief bestemd? Ja, mijn kop eraf als ik dat weet. Gij zijt mijn levensader. Zo schoon, toch ook zo schandig. Trots uw bekakte vader. Nou hoort gij toch eens van een ander. Hoort gij den wind ten teken ons hart te blijven koud? Mijn droom zo vroeg verstreken door een bekakte schout. Wie heeft die onzin geschreven? Een brief is meestal ondertekend. Hij zei, mijn liefste vogel, mijn lieve kleine mus, ik druk op uw lippen een kus van Cornelius. Het is van Cornelius, op deze manier probeert die armoedzaaier mijn dochter in te palmen. Maar hij zal haar nooit krijgen, want ik heb haar al toegezegd aan de rijke Franciscus Spaargraaf. Hij heet gewoon Suus Centenaaier. Haal mijn dochter, vlug een beetje. Als de weerlichtmeester. Nou, wat sta je dan nog hier? Ik ga... Schiet op, ik verwacht jou over 10 tellen terug. Ik ga, ik vlieg. Mijn droom, zo vroeg verstreken door een bekakte schoot. Daar zal hij spijt van krijgen. Hij zal haar nooit krijgen. Hilde! Hilde, Hilde, waar zit je dan toch? Hier ben ik. Oh, kom gauw. Ik heb iets heel stoms gedaan. Zoals gewoonlijk. Wat heb je gedaan? Ik heb een brief van Cornelius. Kom eindelijk, geen vlug. Laten vallen voor de voeten van uw vader. Kom mee, dan zul je het horen. Of voelen.
Wat dan ook. Ik durf niet. Je bent er niet bang voor een vent? Ik? Nee. Maar wel voor mijn vader. Weet je wat we doen? Jij doet alsof je instemt in een huwelijk met Suus Centenaar. En dan zal je vader het huisarrest intrekken. En dan zal ik ervoor zorgen dat je Cornelius kan blijven zien. Maar dan moet je niet meer bang zijn. Ik? Bang? Ik ben voor de duivel niet bang. Nou, dan op naar de beul van Bergen op zo. Mijn moed zakt in mijn schoenen en mijn hart klopt in mijn keel. Wat sta je daar dan nog? Kom. Ha! Ben je er eindelijk? En jij ook? Ben je deze brief? Ik? Nee, ik heb die brief nog nooit gezien, vader. Daar durf ik zelfs een eed op te zweren. Daar durven wij een eed op te zweren. Zo waarlijk helpen mij God... Stop! Ik wens niet dat zijn naam wordt gebruikt voor zoiets onbenulligs. Iets onbenulligs? Het is een liefde. Een liefdesbrief. En dat durft mijn meester iets onbenulligs te noemen. Jij wilt mij in het bijzijn van mijn dochter de les lezen? Je bent ontslagen. Dank u wel, heer. Ik wens u veel plezier op uw feest van morgen. Er komen zo'n 100 mensen. Blijf kreng. Een mes moet het recht hebben om op zijn mening terug te vallen. Hier ben ik dan, heer. Uw dienstwillig kreng. En nu wil ik van mijn dochter horen of deze brief voor haar bestemd is. Nee, brief is voor mij. Voor jou? Een liefdesbrief? Laat me niet lachen. Waarom zou Cornelius jou schrijven terwijl iedereen weet dat hij verliefd is op mijn dochter? Pas, meester. Pas. Toen hij mij zag, was het liefde op het eerste gezicht. Schaam jij je niet? God heeft de liefde geschapen voor slimme mensen. Wat is slim? Mijn meester tuit ook overal met twee voeten in. Zwijg jij. Is het waar, Hilde? U haar ooit op een leugen betrapt, vader? Nooit! Mijn meester vergist zich wel eens, maar dat komt door zijn leeftijd. Cornelius heeft geen goede smaak. Hij kiest een dienstmeid boven een dochter van hoger rang en stand. En welke stand verkiest u, edelachtbare? U laat immers altijd anderen het werk doen. Als jij niet maakt dat je wegkomt, laat ik je vieren delen. Tijden veranderen. Vroeger kon ik niet van mijn edele delen afblijven. Hier jij. Zo gemakkelijk kom jij er niet vanaf. Doe wat ik je opgedragen heb. Ik zal doen wat hij opgedragen heeft. Zolang het buiten. Jij bent door de mand gevallen, gemene gehoren meid. Ik heb wel gehoord wat jij en mijn dochter bekokstoofd hebben. Jij wilt mij... misleiden? Ik, die jou te eten geeft? Eten dat ik zelf moet bekokstoven. En onderdak? Op mijn dochter gezonder. En geld om van te leven. Jij stelt mij diep teleur. Ik heb altijd gedacht dat ik een wijze meester had. Dat is ook zo. Niet wijs genoeg. Toen ik daarnet met uw dochter sprak, toen dacht ik... hoe kunnen we er nou eens voor zorgen dat deze verliefdheid overgaat? De liefde moet men niet verbieden, maar juist toejuichen. Wat bedoel je? Als u haar juist in de armen van Cornelius drijft, dan is de lol er zo vanaf. Verboden vruchten zijn nog altijd het lekkerst. Dat was mijn doel. Is dat geen slim plan? Ik krijg ineens een nog beter plan. Heer Schout, wat ziet u plotseling bleek? Ik? Bleek? Ja, alsof een fles bleekwater gedronken hebt. Is alles in orde? Ik heb. Ja, dat zie ik. Zit het hier? Wow. Oh, dat is de nier. Wat is daar die been? Oh, dat is de lever. Oh, en doet dit pijn? Oh, vreselijk. Wat mankeer ik? Oh, je mankeert van alles. Han Hollerij vertelde me laatst dat ze de koster tegenkwam. Ja. En die mankeerde ook van alles. En toen riep hij, ik sterf. Het vuur. Zijn kaarsje was u. Oh, het is mijn hart. Hou een dokter. Vlug! Een heel leger heb je nodig om je nog te redden. Hilde! Riep de schout en hij gilde. Wat is er, vader? Waarom schreeuwt u zo? Ik ga dood. Hou een dokter. Vlug! Dood? Vader, u komt minstens 100 jaar. Ik ga die onbetrouwbare meid ontslaan. En moet ik dan poetsen? Ik met mijn zwakke gestel? En wie kookt er nu lekkerder dan Maaike? Vader, als u te veel wordt, waarom gaat u er niet tussenuit? Jij wilt mij weer weg hebben. Dan kun jij heimelijk jouw Cornelius ontmoeten. Mijn Cornelius? Hebt u dan niet gehoord wat Maaike zojuist heeft verteld?
Denk jij dat ik zo stom ben om dat te geloven? Cornelius verliefd op die meid. Poep! Ze is een doodgewone lompe dienstmaagd. Zonder rang of stand. Jij zal hem nooit redden. Jij zal nooit met hem trouwen. Ik trouw met wie ik wil. Ik laat je opsluiten in de kerken. Jij zal naar me luisteren. Ik wil luisteren naar mijn vader. Niet naar een schreeuwende, loeiende opgeblaasde nietsend van een schout. Oh, dit overleef ik niet. Haal de pastoor, ik ga de koster achterna. Vooruit, doe je best. Je beloning zal niet gering zijn. Als ik mijn mond open trek, dan valt er een scheur van hier tot hier. Ah! Oh! Oh, wat gaat die vrouw tekeer? Zou ze ook iets mankeren? Het is van de hollewaai. Oei, oei, oei. Oh, ze riep driemaal, oei, is er iets niet goed? Oh, kom binnen, vrouw. Zijt ge ziek? Och, was maar waar. Ai, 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 ai. Oh, waarom kerm jij zo? Het is een duvel. Hij zit er heel mijn lijf. Oh. De duvel bezeten. Ga zitten en vertel wat er gebeurd is. Nee, want als ik ga zitten, dan is het net als een gloeiende poker met een... Oeh. Ja, het kwaad heeft veel macht, hè? Ik wil kwaad nog macht onder mijn dak draaien. Oh, zeg dat niet. Wat anders laat de duvel mijn lijf ronddollen. Oh, duvel. Ik schoot van daar. Oh, zeg dat niet. Een schout is half uur voor de duvel. Het was een duvel die de schout die precies deed wat een duvel plezier deed. De schout leed in zonde en toen is de duvel in zijn lijf gevaren. Net als in het bijna. Oh, maar dat is een afgang voor de schout. Een man van hoge rang en stand. Maar wel bekend voor. Zeg, door die schout zijt ge dus nu door de duvel bezeten. Nee, het is op mijn eigen schuld. Oh. Ik heb mijn dochter laten trouwen met iemand waar ze niet van hield. Waarom? Uit eigen belang. En nou zit mijn dochter een hele dag voor het raam te huilen. Ben je gebroken hart? En de duvel stikt nou iedere keer een pin in mijn hart. Auw! Oh, nog een. Auw! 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 Maar dat is nog niet alles. Vertel. Ik had een knecht. Die liet ik werken dag en nacht. Slaag gaf ik hem een plek van om. Ik trok hem een poot uit. En nou trekt de duvel iedere keer... Auw! U kunt de pest, de kleren of de tyfus krijgen. Dokter Antonio geneest u ervan. En hij is een groot zielenkunstenaar. Oh, red mij eerst. Oh, alsjeblieft. Drijf me bij de duvel uit. Maak van niks. Niks curare. Maar ik krijg geen stoven. Veel rumori. Poco pipi. Breng haar tot zwijgen. In homine patris, et filio, et spiritus sancti. Diabolo, putzi putti, sodo miteropo. Hij is weg, de duivel is weg. Oh! Dat weet gij, meester. Ziet u dat ook, dokter? Scouto conflato becacto. Fiat grande punto, molto bianco, morte bleek. Vader, wat hebt u toch? Oh, het is de schuld van Hanne Hollewaai, dat gemeene wijf. Heb haar geschreeuw u zo aangegrepen? In merg en been. Hoort van de dokter, red mijn zieke meester. Niks spijkbare, niks curare. Ik geef niks, ik heb alles al gegeven voor mijn medemens. Oh, ik zou alles gegeven hebben als ik mijn laatste loon gehad had. Of als ik het zwijgeld had bewaard dat ik had gekregen toen ik had gezegd dat ik niks zou zeggen over hem en die vrouw van de koster. Maai! Hoeveel zei je heer dat hij geven wou? Dat is nog steeds het beste middel tegen hartenhongertijd. Sipakware, sikoware. Niet zo schudden, dokter, dat rammelt zo! Rammelo, rammelo! Tutti frutti kapotti! Prescriptione, olio di miracoli, medicino di wondero! In vredesnaam, geen
centen. Ja. Een cent ook? 100 ook. 100 centen? Nee, 100 ducaten natuurlijk. Nee, geen 100 jaar. Wat zijn nu 100 dollars tegenover uw leven? Nooit van mijn leven. Waarom wie wil mijn meester dat ik zijn doodsbericht stuur? Kille. Kassie wijle bekanto subito. Hier, wie je waar je weg. Dokter, geef hem die wonderfles. Fresco, fiasco. Oh, prima, daar is een theelepeltje. No, wat voor no. Fresco in uno tugo. In één keer? Dat is voor mijn meester geen probleem. Dat doet hij zo vaak. Hij zal best wel problemen krijgen. Een moritoriti saluti. Ik ben een wikke. Oei, daar komt de koster. Ga je mee, Hilde? Dan laten we je vader alleen zodat hij zijn zieke gebed kan doen. Juit, jij spot met al wat heilig is. Ze is nog gemener als dat medicijn. Oh, de pijn. Oh, het borrelt in mijn buik als in een vulkaan. Koster! Jij hier? Ja. Hoe kan dat? Ben je dan niet dood? Ik? Dood? Wis er maar achter. Mijn dienstmaagd heeft het mezelf verteld. Nou, daar heb ik niks van gemerkt. Hoe komt het dat... Dat ik niet dood ben? Vergeet te sterven, denk ik. Oh, dan ben ik bedrogen door mijn eigen dienstmaagd. Is het haar schuld dat ik nog leef? Oh, maak dat je wegkomt. Ik ga morgen naar de pastoor om mijn beklag te doen. Verdwijn! Ik krijg jou nog wel. Dood of levend? Zoals je schouder bevalt. Ik snap er niks van. Hij is kwaad omdat ik nog leef. Oh, ik ben bedrogen door mijn eigen dienstmaagd. Maaike? Hai? Hij riep mij. Dan gaat het erom spannen. Oh. Waar kan ik mijn zieke meester mee van dienst zijn? De koster was zojuist hier levend. Hoe kan dat? De duivel mogen je halen. Ik begrijp er niets van. Niet dood? Dat doen we tegenwoordig. Ga je heen? De delen opzeggen. Je hebt me belogen en bedrogen. Oh, ja, lach maar terwijl ik crepeer. Het recht zal eindelijk zijn beloop hebben. Oh, help me dan. Ik ga dood. Heb je nou nog steeds over de dood gepraat? Ik praat nergens meer over. Ik moet! Wil jij vechten voor je liefde? Tot het uiterste. Wil jij dat je vader toestemt in een huwelijk met Cornelius? Het zal de mooiste dag van mijn leven worden. Heer Schout! Je bent ontslaan! Dat loopt gesmeerd zo te horen. Heer Schout, geef mij toestemming aan uw dochter om met Cornelius te trouwen? Nooit! Burgers van Bergen op Zoom, komt en ziet de afklank van een bekakte schout. Hiervoor zing jij boe, boe, haal de dokter. Haal de dokter. U bedoelt die kwakzalver? Kwakzalver? Ik heb toch zelf gezien hoe hij aan de hollaai heeft genezen. Ja, Hanne kreeg overigens een flinke beloning voor het opvoeren van haar komedie. En dat medicijn dan, wat was dat? Olio di miracoli. Oftewel op zijn hoofd als wonderolie. Oh, ik ga dood. Ik kan u makkelijk van uw pijn afhelpen. Maar dan wil ik eerst mijn achterstallig loon. Jij krijgt geen soep. Oh. Het ging net zo goed. We vervolgen het drama van de schout die zijn dienstmaagd wilde ontslaan. Hou op. Ik kan niet meer. Dus u geeft uw toestemming? Je bent de gemene, nee. Meid. Je bent ontslagen. Dank u wel, heer. Alweer? Ben ik al onderhand echt ontslagen? Oh. Wat zei mijn goede heer? Je mag blijven tot het einde der dagen. Daar zal ik dan eens even over nadenken. En mag Hilde met Cornelius trouwen? Ja. Nooit! Jammer. We waren net zo goed op weg. Ik vraag u nog één keer. Om deze fles neutraliserende olie blijft in mijn bezit. Heer Schout van Bergen op Zoom. Geef u Cornelius de hand van uw dochter. En als het kan de rest ook. Want daar kan Cornelius met zijn handjes niet vanaf blijven. Nou, opschieten. Dadelijk loopt ons publiek weg. Ja? Of nee? Ja. Bekrachtig dan uw toestemming.
is hem ook de liefste dienstmaagd hier. En dat is een hele kunst, want bij uw vader in dienst waren ze snel alleen nog maar in dienst. Maagd waren ze daar niet meer. Je bent onmenselijk. De bekakte schout is me goed genezen. En ik heb mijn vader teruggekregen. Ik ga snel naar Cornelius om onze verloving te vieren. Jij bent een slimme dienstmaagd. Ik ben geen maagd, zoals u weet. En ook niet meer in dienst. Hoezo? Ga je weg? Is de schout vergeten dat hij zijn dienstmaagd ontslagen heeft? Ja, maar ik vraag je nu om te blijven. Ik vind het heel vriendelijk dat u mij vraagt om te blijven na alle ellende die ik u berokkend heb. Maar nee, ik ga. Waar ga je heen? Een nieuwe stad. Een nieuwe meester. Een nieuwe liefde misschien. Ga je trouwen? Nee. Dat zou een misdaad zijn jegens het mannelijke geslacht. Oh, maar dat ben ik niet met je eens. Het zou een ramp zijn! Ik groet mijn gewezen meester. Ik moet weer! Oh! Zo te zien begint ook de tweede fles wonderolie te werken. Van mijn moeder, die ooit eens naaister was en deugde voor geen meter, leerde ik een wijze levensles. Dubbel geluid, houd beter.